Aan het Noordereiland in Hartje Rotterdam is gisteren het grootste binnenvaartschip ter wereld gedoopt. De tanker Vorstenbos is 147 meter lang en bijna 23 meter breed. 135 meter was tot dusver het record. De megatanker van eigenaar Verenigde Tankrederij Group heeft ruim 13.000 ton brandstof aan boord, gelijk aan 506 tankwagens. Dat er in deze tijd van overcapaciteit in de binnenvaart zo'n groot nieuw schip op de markt wordt gebracht, lijkt opmerkelijk. Maar dat is niet zo volgens VT Group, omdat het schip de alsmaar groter wordende zeeschepen bedient. Ja, de 20% overcapaciteit geldt in de binnenvaart en ook in de tankvaart. Wij zitten met het schip in een niche-markt van de binnenvaart. Dat moet je apart zien van de normale binnenvaart. Dit schip hebben we al een plooi voor. Afgelopen week is hij al bezig geweest. En voor de toekomst zal dat ook zeker zo blijven. Het vult een gat wat onze klanten zelf hebben aangegeven in. Dus ik zie daar geen probleem in. Dit schip loopt eigenlijk voldoet aan de eisen voor de zeevaart. Want in de zeevaart hebben we een enorme schaalvergroting gezien. We hebben ook meer bunkers, grotere schepen. Ja, dit schip valt eigenlijk in dat marktsegment. Voldoet nu aan die vraag die aan de binnenvaart gesteld werd. Door grotere bunkerschepen te bouwen. Dit is er één van. Het schip is gebouwd voor de Maasvlakte 2. Voor de toename van scheepsactiviteit, de toename van grootte van schepen. En wat haar primaire taak is, het bijtanken van zeeschepen. Dat moet zo efficiënt mogelijk gebeuren. Haar tweede taak is het flatwerk, het transportwerk van A naar B. En haar derde taak is floating storage, dus tijdelijke opslag voor oliemaatschappijen of traders. Het schip is gebouwd met een zogeheten scheldehuid, dat twee keer sterker is dan een reguliere wand van een schip. De Vorstenbos zit vol nieuwe technieken, zoals een marine versie van de zwarte doos en het Dynamic Positioning System. Dat is een systeem waarmee het schip bij harde wind of hoge golven precies op de juiste plek kan blijven liggen. Dynamic Positioning System is een systeem dat eigenlijk voortkomt uit de offshore. Drijvende pontons, kabelleggers die willen op een bepaalde positie blijven. Die geven ze gewoon aan op de kaart. En het maakt niet uit wat de wind doet, wat de stroming doet, het schip blijft op die plek. Het manoeuvreren in een sluis, het manoeuvreren dichtbij een zeeschip, wordt hierdoor veel gemakkelijker. De informatiestromen die afkomen op een kapitein zijn groter en groter. En je wil dat toch wat minimaliseren. De Vorstenbos zal worden gebruikt om zeeschepen in de havens van Amsterdam, Rotterdam en Antwerpen bij te tanken.